LVV-minister Pralaat Seudin onderstreepte tijdens een bijeenkomst in Koroni op 7 januari het potentieel van landbouwcoöperaties voor Koroni. Voorzitter Michael Bend ziet kansen voor internationale markten in Koroni. De minister benadrukt dat coöperaties cruciaal zijn voor de agrarische ontwikkeling en bescherming van boeren tegen prijsmanipulatie. Ondanks weinig ervaring met uitbuiting in Koroni pleit de bewindsman voor proactieve maatregelen. De nieuwe Koroni-coöperatie wil samenwerken met LVV en het realiseren van export naar Barbados en toegankelijkheid van meer landbouwgrond via infrastructuurverbetering. President Santokki bezocht Koroni om de voortgang van eerder geïnitieerde projecten te controleren. Het pomeroenproject zal binnenkort van start gaan met de aanplant van 10.000 kokosplanten voor export en lokale productie. Het Tambaki-visteelproject heeft juridische goedkeuring ontvangen en zal binnenkort gesprekken voeren met Braziliaanse partners. De president benadrukte dat deze projecten werkgelegenheid zullen bieden aan de inwoners van Koroni. Op het kabinet van de president vond gisteren een tripartiet overleg plaats met vertegenwoordigers van de vakbeweging, het bedrijfsleven en ministers Kuldeep Singh en Raghubar Singh. De president benadrukte de behaalde doelen, het groeiend vertrouwen in de regering en de steun van financiële instanties. De focus ligt op voortzetting van beleidsmaatregelen in 2024, het verbeteren van overleg, haalbare agendapunten op korte termijn en publieke sectorhervormingen. Minister Raghubar Singh werkt aan gunstige voorstellen voor overheid, vakbeweging en het bedrijfsleven.